Deze keer wou ik meer vertellen over de nieuwe kop die ze bij de Clixby hebben. De RS met ingebouwde reduceer. Deze oude aan deze kant. Kun je zien, zit een reduceer naast. En ik ga jullie vertellen wat de voordelen zijn van deze. Welkom bij Harry de Ferryman. En we gaan ze snel van dichterbij bekijken. Dit is de vernieuwde. Hier kun je zien, meters zitten erop. En hier aan de zijkant zit de knop. Om de flow in te stellen in liters per minuut. Dit is de oude versie, die heb ik al een tijdje. Daar heb je dus een losse reduceer bij nodig. Het werkt in principe hetzelfde. Het grote voordeel hiervan is, dan hoef ik geen andere koppeling op de slang van mijn lasapparaat te zetten. Want deze werkt met dezelfde koppelingen als de Albi-flessen. Nou, ik heb Albi-flessen van 13 liter. Ik heb er eentje van 5 liter voor onderweg. En met deze reduceer eraan moest ik iedere keer de slang vervangen van het lasapparaat. Dat is niet makkelijk. En dat hoeft niet meer. Alles met één koppeling op die fles. Dat is super gemakkelijk. Hier kun je hem zien. Ik heb nog het oude type koppeling. Ze hebben inmiddels een nieuw type. Maar ja, deze voldoet gewoon goed. Dus waarom niet houden, hè? Hier heb je de instelling, de draaiknop. Voor de flow in te stellen gaan we dadelijk nog naar kijken. Bij deze is dat deze knop, hier aan de zijkant. En voor de verdere rest, functionaliteit van die koppen zijn hetzelfde. Het enigste is, deze schuift heel die zijkant omhoog, om hem eraf te pakken. En bij deze zitten twee beugels hieronder die je in moet knijpen. En dan kun je hem eraf pakken. Maar de hendel en die soort dingen die zijn allemaal hetzelfde. Deze kop is wat kleiner omdat hij niet gereduceerd is. Nadeel daarvan is wel dat op dit stukje 300 bar staat. Bij deze steekt niks uit waar op 300 bar staat als hij vol zit. Want de koppeling die er aan de zijkant op zit, die is al gereduceerd. Dus dat is nog een bijkomend voordeel. Communicatie die erin zit, kun je zien als je ze aanzet. Dan knipperen ze als het goed is. Zie je hem hier knipperen. Dan heeft deze precies hetzelfde. Alleen zit het lampje dan hier bovenop. En dan kun je met je wifi, als ik mijn eigen niet vergis, kun je kijken naar de flessen. Maar dat is vooral belangrijk bij grote bedrijven, zodat iemand die de voorraad gas in de gaten moet houden precies kan zien welke fles het hardste leeg gaat. Nou, hier heb je de meter van de voorraad. Nou, dat is bijna 300 bar. Die heb je hier dus ook zitten. En dit is de flowmeter. En dat is bij deze een buisje. Ik werk het liefst altijd met buisjes. Waarom? Dat weet ik niet. Is voor mijn gevoel. Maar we gaan eens kijken of het klopt dat er ook uitkomt de liters die erop staan. Hoe ga ik dat doen? Ik heb zo'n simpel ding. Kun je op de slang zetten. Ik hang er nu geen lasapparaat tussen. Ik zet hem rechtstreeks op de slang. En dan kan ik vergelijken naar de liters per minuut of die overeenkomen met wat de meter geeft. Doen we met deze ook even. Kijken of dat gewoon klopt. We beginnen met deze. Nou, hij staat al op 300 bar. Even kijken of we het goed kunnen lezen. Hè. Zo makkelijk. En dan gaan we hem opschroeven. Oh, dat was al te hoog. Het is heel gevoelig. We beginnen met 5 liter per minuut. Hij is echt heel gevoelig. 5 liter per minuut. Nou, dat klopt. Dan gaan we naar de 10 liter toe. Dat klopt ook. 15 liter. Dat klopt ook. En dan naar de 20 liter, want hoger kan deze niet. En je ziet, dat komt mooi overeen.
Dus de oude reduceren, je moet rekening met jou, je moet wel een reduceren hebben tot 300 bar. Want anders gaat het niet functioneren. Dan gaan we naar de volgende fles. Zo, we zitten bij de fles. Dan gaan we eens draaien, deze knap draai je de andere kant op. En dan draai ik hem eerst naar 5 liter per minuut. Nou, moet een paar slagen geven, zie je wel. Daar komt hij. Vijf liter per minuut, dat klopt wel. Nu gaan we naar de 10 liter. Ik kijk op de meter van de flessen. Dat is nou 10 liter. Staat hij er een heel klein beetje onder, 15 liter. Ook een heel klein beetje eronder en dan gaan we naar de 20 liter toe. En dat klopt je wel. Het fijne hiervan is, deze is heel fijn te regelen. Die andere is veel gevoeliger. Hier kun je gewoon, ja, deze is echt fijn te regelen. Zit gewoon, je moet maar meer slagen geven. En nou staat hij dicht. Dus grote voordeel, nieuwe kop is reduceer, zit er ingebouwd, hij klopt. Het is wel meer een metertje. Ik heb liever een flowbuisje, maar je ziet het metertje voldoet ook gewoon goed. Het instellen gaat veel nauwkeuriger als bij deze. Die slag die is wat groter, dus je kunt hem veel beter instellen. Hij communiceert, dus met wifi. Dat is belangrijk bij grote bedrijven, heb ik al gezegd. En voor de verder rest, ja, ik vind hem iets veiliger. Hier staat nog 300 bar op. Dat is bij deze niet. Die is gewoon al gereduceerd. Dezelfde snelkoppeling als ik op mijn lasapparaten heb zitten. Dus dat is gewoon praktisch. De meeste tijd heb ik een Albi-flesje erop. Hier in de werkplaats is een grote flesje met 300 bar wat makkelijker. Doe je gewoon veel langer mee, hè. En meer is er niet over te vertellen. Vernieuwde kop van de Clixby. Ja, daar zitten voordelen aan en nadelen. Ja, nog niet echt gezien. Ten opzichte van deze dan, hè. Dus, ja, meer vertel ik er niet over. Hebben jullie er nou vragen over of een opmerking? Die kun je hieronder kwijt. Dus vragen op YouTube-filmpjes beantwoord ik altijd. Probeer ik tenminste, is niet meteen dezelfde dag, hè. Dat kan gewoon niet. Maar wel zo snel mogelijk. Nogmaals, bedankt voor het kijken en ik ga afsluiten. En dat doe ik zoals altijd. En dat is zoals we hier in Brabant zeggen. Houdoe.